Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling. In de jaren 80, toen de dikke bandenraces nog niet bestonden, organiseerden wij ze al. Met de jongens uit de buurt reden we elke zomeravond wedstrijdjes op onze Batavus met fietstassen en een bel. Onze Tour de France was 4 straten lang. De denkbeeldige streep lag voor de kerk. Ik was het liefst Peter Winnen vanwege de naam. We hadden ook een Henny Kuiper, iemand was Joop en degene die overbleef moest Ino zijn. Dat werd vaak vechten, want Ino was de vijand. De tragiek was dat hij altijd won. Hoeveelste ben je geworden? En was je zenuwachtig van tevoren? Ja, ik had kriebels in mijn buik. Wil je later wielrenner worden? Nee, maar papa doet het wel. De dikke bandenrenners staan al klaar, 3- en 4-jarigen. Die staan allemaal ongeduldig al achter de blauwe startstreep opgestaan. Ja, en dan gaan we. Nou, we kijken hoe dat hier gaat. We zien meteen de nummer 26 van Jan de Fortuin met de nummer 6. Geweldig, fantastisch, wordt derde. Een dikke bandenrace, dat is een wedstrijd op een gewone fiets waar kinderen van 4 tot, soms ook wel 3, tot 12 jaar aan deel kunnen nemen. We hebben nu al een race gehad waarbij er 176 kinderen aan de start stonden. En daar staan ze allemaal fantastisch met elkaar te juichen. Papa, mama, opa, oma staan erbij, broertjes, zusjes. We hebben ook kinderen die heel erg enthousiast zijn geworden en die een licentie hebben aangevraagd. En nu gewoon aan het wielrennen zijn. Zit te lachen op de fiets, heeft er enorm veel plezier in. Dikke bandenraces kunnen schoolkinderen het gevoel geven dat ze wielrenner zijn. Je zet ze op een fiets en ik heb het gezien, want ik ben er wel een paar keer bij geweest. Talentontwikkeling is een grote groep mensen die het gevoel geven dat ze de top kunnen halen. En dan selecteren ze zichzelf wel uit. Als je mensen wilt leren, of jongetjes en meisjes wilt leren fietsen, wilt leren wielrennen, ja, dan moet je daar beginnen. Als je niets voor de jeugd doet, dan heb je ook weinig kans dat er zomaar ineens een talent opstaat. Ik denk dat die kinderen die beginnen het fietsen leuk te vinden. Die krijgen een bekertje, die staan op een podium. Ik denk dat die wel blijven rijden. En heel veel van die jongens en die meisjes, die worden zo, je zou kunnen zeggen, enthousiast gemaakt dat ze ook besluiten om die dikke banden in te ruilen voor een echte fiets. En daar komt dan wel misschien een nieuwe Johnny Hogeland uit. Nou, we hebben even zitten spitten om te kijken of Johnny Hogeland, wat nu een van de toch wel prominente Zeeuwen is, zeg maar, die op de fiets zitten. En die is ooit ook nog eens begonnen met een dikke bandenwedstrijd. Ja. En dat zijn wel mooie namen natuurlijk. En voor de rest zijn volgens mij alle Rabo-renners die op dit moment actief zijn, ooit wel begonnen met dikke bandenwedstrijden. En dat is de manier om het te leren. Dames in de achtervolging. Gus Heijboer, het kan nog makkelijk, nog 4 ronden. 4 ronden. Gaat ook voor Robinson. De toekomst van het voetbal in Zeeland, de toekomst van het wielrennen, de toekomst van de atletiek. Het is afhankelijk van omstandigheden, van mogelijkheden. Ik denk dat individuele sporten, zoals wielrennen, zoals atletiek, zoals zwemmen, meer mogelijkheden hebben in Zeeland, omdat je daar nou eenmaal geen anderen voor nodig hebt. En het dus echt in je eentje zou kunnen bereiken. Wat je wel nodig hebt is voorbeelden. Mensen die laten zien dat in die provincie, in die sterk vergrijzende provincie,
dat je daar als jongere met een geweldige prestatie jezelf tot een bijzonderheid kunt maken. Kan je vertellen, hoe was het? Goed. Hoe ging het met fietsen? Goed. Hoeveelste ben je geworden? Laatste. Wat is je idool? Wat is de beste fietser van de wereld? Volgens mij wel Kostlara. Mijn broer en mijn zus zijn aan het wielrennen, dus ik doe dan dikke bandenrace. Maar je bent wel heel goed, want je wordt eerste. Ja. En heb je een hele snelle fiets? Ja, maar ik heb ook versnelling erop. Nou, we kijken hier nog wie aan de leiding gaat hier bij die tweede wedstrijd in Kortgene. En ik zie de man uit Middelburg, Demi Vader, en Marijn Wissekerken uit Kamperland. Bert van Geels is een wielerspeaker die bijna al die jongetjes van 4 tot 10 of weet ik wat, die kent bijna iedereen van naam. Die doet dat echt fantastisch. Dus toevallig heeft een kleinzoon van mij die 4 jaar is, die heeft voor het eerst meegereden in Zuiddorp een paar maanden geleden. En die is dan ineens zo enthousiast gemaakt door Bert, die commentaar geeft alsof het een Tour de France etappe is. En gaan we hier kijken naar nog op dit moment 2 rondjes voor Bas van der Dries. Bas, nog 2 rondjes. Geldt ook voor Roxanne. Bert van Geels, de wielerspeaker. Ja, dat is iemand die kan die jongetjes en die meisjes motiveren tot op het bot. Hè. Kinderen van 5, 6 jaar. Die voelden zich allemaal contador als ze op die fiets zitten, want Bert die weet ze dat wel mee te geven. Die heeft dat een enorme impuls gegeven volgens mij. En ja, ik denk dat het goed is voor de wielersport natuurlijk, want die jongens die groeien daarin en die blijven wel een hele poos hangen, denk ik. En nummer 9, Alex Piso, maar stop Alex, keurig jongen. Ja, mijn zoons die deden aan jeugdwielrennen. En dan had je dus collega-speakers die vonden jeugdwedstrijden maar te min. Die moesten bij de amateurs of weet ik veel allemaal speakeren. En hadden ze ontdekt dat ik best aardig kon praten. En dan zeiden ze, goh, wil jij dat ook eens niet proberen? En dan hoor je van het een en het andere, want ik doe nu alle wedstrijden zoals topcompetitie, dames, klassiekers, criteriums, zowel alle categorieën, dat maakt mij niet uit. Maar ik ben daarbij natuurlijk zelf echt een jeugdman. En Arthur Piso nog 2 rondjes op de 7e plek. Maar de jeugd, het is gewoon puur natuur. En ze willen allemaal een keer genoemd worden, want zo ijdel zijn ze. Daar komt hij. Laatste ronde worden we met nummer 6. Laatste ronde, Koen op de 3e plek. Wij hebben er dit jaar van die Delta Dikke Bandenwedstrijd al een aantal jongens en meisjes gekregen die dus volgend jaar met een licentie gaan rijden op de weg. Zo is dat ook bij de wielervereniging Zeeuws-Vlaanderen, maar ook bij de mountainbikevereniging Extreme. Die krijgen dus ook jongens en meisjes die dus wat actiever in de wedstrijdsport willen doen. En buitenom is het, tegenwoordig zit iedereen elk kind maar achter de computer. Ze kennen elkaar niet, ze komen nauwelijks buiten. De meesten hebben nog geen vriendje. Dus kijk, een beetje sporten kan zeer zeker geen kwaad. Ja, kijk eens hier met de nummer 4 is dat natuurlijk Marijn Vermeulen. Dikke bandenraces zijn cruciaal, maar dan moeten die clubs meedoen, die doen mee. Dan moeten die scholen meedoen, die doen mee, maar niet eenmalig. Dan moet voeding blijven komen. Dat moet structureel in dat onderwijs, waar die kinderen hun dag en dagelijks leven doorbrengen, moet dat een rol spelen. Er moet een gymleraar komen die zegt, hey Ducro, ik zie dat je aardig kan fietsen. Je fietst elke dag op en neer naar school. Ik wil eens even tijd gaan meten. En dat doe jij goed. Ga jij eens even naar Middelkamp. En 2, de breedte voedt de top. En wat wij doen is, we houden die breedte ook heel smal. En dat betekent dat je met een soort appelboor vanuit de top naar beneden gaat boren. Ja, de kans dat je dan net toevallig de Johnny Hogelands en de Jan Razen van deze wereld aanboort, die is zo klein. Je kunt veel beter al die kinderen zelf laten sporten. Bijvoorbeeld in de dikke bandenraces. Maar dan moet je daarnaast ook zorgen dat ze blijven sporten. Dat ze het blijven opnieuw doen. Dat er een programma komt. Die brug van, hé, dat zijn toppers. Dat kan ik ook worden. Dat gat is enorm groot in Nederland. Hartstikke goed, Marijn. Hartstikke goed. En vandaag zonder speculoos. Ja, onze Tessa die moet nog door. Laatste ronde, Tessa. Laatste ronde. Dat talent bij degenen die nu winnen volop bij de jeugd en dergelijke, wil nog niet eens zeggen dat ze dus later
een topper zijn. Want vooral in de jeugd er zijn erbij die zijn 1,5 kop groter als die collega van dezelfde leeftijd. Dan heb je dus krachtverschil. Dus ja, het is degene die het meeste doorzettingsvermogen heeft en dan toch een beetje talent heeft, die dat dus aan het verste gaan komen. Want diegenen die altijd daar winnen, die kunnen niet tegen 0 verlies, maar dan ben ze niet gewoon. En degenen die van onderop beginnen steeds beter, ja, die beginnen het steeds leuker te vinden. Kijken hier naar de dame op de tweede plaats. Emma Verloop, laatste ronde. Emma, tweede plek op dit moment. Als er talenten zijn, dan heb je natuurlijk meer kans dat ze nu ook boven komen drijven. Als ze nooit de fiets nemen, dan zul je het ook niet weten of het wielertalenten zijn. Dus het is goed dat het gebeurt. En dat ze veel gelegenheid krijgen om wedstrijdjes te rijden. Dat ze kunnen harden in de sport en dat ze weten wat het is. En ja, dan moeten we maar hopen dat er ook toekomstige toppers uitkomen. Dat hopen we met z'n allen vurig. Keurig. Man uit de Renesse. Goed zo, jongen. Hoe zwaar was het? Best, heel zwaar. Er zaten allemaal rare dingen aan je fiets. Ja, sommige takken en bladeren. Maar heb je wel een beetje kunnen fietsen dan? Ja, dat wel. Ik zag een aantal mensen rennen in plaats van fietsen. Ja, ik heb ook nog gelopen. Je bent ook kampioen hardlopen nu. Nee, dat doe ik niet aan. Dat is lastig. En dan hebben we hier de nummer 3 in de wedstrijd. Derde plek, Ricky. Derde plek. En je vader moet het nog maar zien te worden. Maar stoppen. Wordt geclasseerd. Dan had ik de hele dag gekletst. En dan zat mijn vrouw op de bank en dan ging ik mijn arm op de poep leggen. En dan vielen mijn ogen wel eens dicht. En dan hoorde ik zelf zeggen, je hebt zeker vandaag genoeg geduld. Dus, en ja, dan thuis was ik echt niet zo spraakzaam als ik bij het wielrennen ben. Maar ja, je moet op leren op tijd je mond houden. En thuis was dat zeker zo. Wil je het unieke met je kop in de wind wielershirt winnen? Ga dan snel naar www.omroepzeeland.nl en doe mee.